Precies, het is de maand december alweer. En dat betekent bij Gotcha een hele drukke maand aan jouw lijstje te zien. En dat begint al het komend weekend, de 8e. Ja, inderdaad. Een paar weken geleden hebben we een leuke film gedaan van Weertenaar Jean-Paul Maas. Het was een motocrossfilm, Living for the Weekend. Die was helemaal uitverkocht. We zullen deze film nog één keer doen aanstaande zondag om 7 uur. Er zijn nog kaarten. Ja, laatste kans dus. Welke film ga je nu laten zien? Ja, we beginnen op 10 december eigenlijk. En dat is echt alweer een super film die gaat komen. En we gaan daar een marathon mee doen. Dat is de film The Hobbit, The Desolation of Smaug in 3D. En daarvoor doen we dan deel 1 om 9 uur. En dat is The Hobbit, An Unexpected Journey. Maar het tweede deel wordt dan vertoond om 1 minuut over 12. En dat is natuurlijk het tweede avontuur van Bilbo Baggins. Die gaat op weg naar de eenzame berg. En krijgt heel veel hulp van zijn vrienden op weg naar het verlaten dwergrijk Erebor. And songs. Fall utterly short of your enormity, O Smaug the stupendous. We are the dwarves of Erebor. We have come to reclaim our homeland. I offer you my help. How do we know you won't betray us? We don't. There is no king under the mountain, nor will there ever be. It will not end here. With every victory, this evil will grow. Legolas has grown very fond of you. Do not give him hope where there is none. You have no right to enter that mountain. I have the only right. We've been blind. In our blindness, our enemy has returned. Found something in the goblin tunnels. What did you find? My courage. Good. You'll need it. Dragon fire and ruin. That is what you will bring upon us. He cannot see beyond his own desire. I will not risk this quest for the life of one burglar. His name is Bilbo. Well. Thief. Where are you? Come now. Don't be shy. Step into the light. Ja, en dan zijn we weer toegekomen bij de Ladies Night, die ook steeds populairder wordt. Zijn er nog kaarten voor? Nee, op dit moment niet, maar dat is op 11 december. Maar op de dag zelf kunt u nog altijd even bellen of misschien wat kaarten zijn vrijgekomen. We gaan het deze keer doen met de film Soof. Is met Lies Vissendijk, die kennen we natuurlijk uit Goosje Vrouwen onder andere, en Dan Garrity. En zo weer de volgende Nederlandse succesfilm, denk ik. Ja, Soof is een personage, is bijna 40, ze heeft alles, ze heeft een leuke baan, een leuke man, kinderen. Maar ze is een beetje, zeg maar, heel erg druk daar in het huishouden, kinderen. En ik vind het eigenlijk allemaal helemaal niet zo leuk en ze komt in een behoorlijke sleur. Totdat ze een leuke choreograaf doet. Ziet er goed uit, schat. Voor hoeveel mensen? 75. Of je nou voor 10 man kookt of 75. Kak, ze eten niet. Dag. En als iedereen thuis nou een beetje meewerkt... Dus wat je eigenlijk zegt is dat de kookstoof niet rendabel is? Nou ja, nee, nu niet. Maar als jij nou eens wat vaker thuis was? Oh, dat lijkt me heerlijk, Sof. Ik zorg ervoor dat het hier op rolletjes loopt. Mag jij het geld binnenslepen? En jij stort je op het huishouden? Ja, natuurlijk. Hoe moeilijk kan het zijn? Waar liggen de pauwenflapjes? Volgens mij staat er pauzehapjes. Wat had je te bespreken met die Jim Cole? Was dat Jim Cole? Op tv lijkt die stuk geiler. Vind je? Mm-hmm. Zo bezit jij met je gedachten. Hé, hey. Moeten wij niet wat meer ons best voor elkaar doen? Die joggingbroek bijvoorbeeld, die is niet geil. I'm gonna tell everyone how tasty you cook. Hoi. Wat?
geval. Verwachting goed. Als je eruit ziet, dan denk ik aan pompoensoep met groentetaart. Groentetaart? Vervolgens hebben we op donderdag 12 december weer een klassiek stuk. Dat is live vanuit de Opera House. De Notenkraker is natuurlijk wel bekend. Reserveren is hiervoor verplicht. Ja, dan gaan we verder naar zondag 15 december. Dan zijn de kids weer aan de beurt met een ontbijtbios. Welke film komt erbij? Ja, we hebben dan de keuze twee films. De eerste is Mees Kees op kamp. En dat is het vervolg op Mees Kees. Hele leuke kinderfilm. En de tweede keuze is dan Frozen. En die is in 3D, maar we gaan hem straks ook in 2D vertonen. En ik denk dat eindelijk weer eens een Disney-film is, zeg maar, die je kunt gaan kijken met de hele familie. Echt een hele leuke, grappige, ontroerende, met een lach en een traan. En het gaat over een heel mooi koninkrijk, dat betoverd is door een hele boze koningin. Maar dat is ze eigenlijk helemaal niet. Ze is geen boze koningin. Maar ze heeft ook nog een zusje. Een zusje, die gaat dan op zoek met een hele eigenzinnige eland. Een leuke sneeuwpopje en het land weer uit de betovering. Alles is bevroren. Koud, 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 koud. Een straffe kou voor jullie, ja? Het land ligt bedolven onder eeuwige sneeuw. Nee, toch? Als we niet snel iets doen, vriezen we allemaal dood. Noem je dat al een probleem? Ik verkoop ijs voor de kost. Oeh, dan heb je wel een hoop concurrentie met deze kou. Dat is echt heel vervelend voor je. Uwe hoogheid. Dit is gênant. Niet vanwege jou hoor, maar omdat ik onhandig ben. Jij bent echt knap. Wacht, wat? Hoi allemaal, ik ben Olaf. Hi. Oh, jij bent eng. Wow. Ik wil hem niet. Nee. Oké, dit was geen best begin. Ik kan een einde maken aan de winter. Ja, hou je vast. Kan hij niet sneller? Wow. Voet omlaag. Dit is net gelakt. Kom op zeg, woon je soms in een stal? We gaan op zoek naar de zomer! Ik ben niet in vorm. Wolven. Bukken! Wow. Alles goed met je? Ik heb een harde schedel. Ik heb geen schedel. Wow. Ik duizelig. Of zo snoezig. Net een klein baby eenhoorntje. Nu alleen nog deze sneeuwstorm doorstaan. Het is geen sneeuwstorm. Tovenarij. Het is mijn zus. Dat had je wel even mogen zeggen. Kijk uit! Wow. Het is niet aardig om met sneeuwpoppen te gooien. Wow, heet hoofdje. Dus een sneeuwman, rustig aan. Ik ben rustig. Fijn. Huh? Oh nee, Anna! Olaf, ik zie je smelten. Jij bent het waard om voor te smelten. Mijn leven niet nieuw al. Kom op, sneller, Sven! Dat zijn mijn benen. Hey, houd ze tegen, daar gaan mijn billen. Oh, dat voelt beter. Ja, en dan diezelfde dag, ook 15 december, een drukke dag bij Gotcha. Hemel op aarde, ook een Limburgse première dan? Ja, inderdaad. Hemel op aarde is een heel Limburgs gesproken film. En het gaat eigenlijk over een jongen van een jaar of 13 en zijn eerste liefde. Dus geheel Limburgs gesproken en we zullen die dag opluisteren met het bezoek van regisseur Pieter Kuipers en Edward Stelder, dat is de scenario schrijver. Kaarten hiervoor zijn reserveerbaar en het is gewoon een must om die film te gaan zien. Doe dit. Ik kijk ernaar. Wat een blote ditje te kijken, jongen. Was het geen om naar te kijken? Ik heb het er al uitgebreid over gehad. Kom maar even. Weet je wie man dat ding noemde? Ja, naar binnen. Het oog van de duivel. Wat was dat, ga je te kijken? Ik zei jou, ik weer. Ach, mechie. Welke ziekte heb jij dan? Ach, mechie. Ik heb vlierkoorts gehad. Een vijver. Dat is een nieuwe winkel in Dorp. Films huren. Wie doet dat nou? Je wacht een paar maanden, is gratis op televisie. Zelf zegt dat de mensen nog steeds in de kerk zijn geweest. Het is werkelijk niet te geloven wie de jongen elke keer weer een misbruik van zich maakt. We zijn zo de pech gesigaretten. Die dat wil ik niet hebben, hoor. Wat met Gliek? Wij gaan niet met dat soort mensen om.
Vind je mij mooi? Ja. We mogen dit niet doen, maar je zei dat God liefde was. Wil het ontslaan? Dat moet gewoon bezinnig worden. Kind God, u moest anders straf geven voor de zonde die ik heb begon. Nee, zonde is impersoonlijk. Je preek weet allemaal nooit, hè? Ha, de eigen zus in de brand, help oma! De wereld is een verschrikkelijke plek, jongen. De hel, dat is het. Maar dat is toch een liefde? Wil je met me trouwen? Ja! Ja! Doen. Zoals u ziet is dit natuurlijk wel een must om te gaan zien in de bioscoop. Kunt u op 15 december niet, dan gaan wij deze film natuurlijk ook nog gewoon draaien. En dan bieden we de mogelijkheid om de film te bezoeken. Vervolgens om vast in de agenda te noteren, is op 10 januari zullen wij voor de muziek hebben, de rockumentary is het eigenlijk, van Metallica gaan draaien, Through the Never. Maar dan ben je al in januari, maar we moeten december natuurlijk ook nog de feestdagen niet vergeten. Hè? Wat is er dan te doen bij Gotje? Ja, in ons café zullen wij op eerste kerstdag gesloten zijn. Tweede kerstdag zijn wij gewoon open, ook voor lunch en diner. En natuurlijk oud opnieuw kunt u hier vieren. Wij zijn vanaf 12 uur gewoon geheel open. En op 1 januari natuurlijk een geweldig begin van het nieuwe jaar, met vanaf 9 uur undercover.